Sorry, we beginnen hier al een beetje. We beginnen wel een beetje in paniek te raken. Wacht even hoor. We staan op en we moeten zo meteen naar Schiphol vertrekken. Ja, dan word ik toch wel heel zenuwachtig. Het idee dat ik 18 uur in die vliegtuig moet. En waar ga je zitten? Ja. Je zit overal veilig. Voor zit je, als die instort, ben je gelijk dood. Maar als die vliegtuig breekt, dan zit je in het midden niet goed. Achterin, maakt me niet uit. En we wachten nu nog op. Ja, om te stijgen. Starten. Ja. Ja, nee, dat vind ik verschrikkelijk. Het is goed zo. Het is goed zo. Ja. Ja. Voor je start houdt het op. Ja, dat is goed. Ja. Ik word helemaal misselijk. Ja. Ja. Nou, welkom. Ja. Je hebt je aangemeld met vliegangst. En daar zouden we aan gaan werken. Gaan we ook doen. Dus we hebben vorige keer eigenlijk uitgezocht waar die angst zo mee begonnen is, weet je nog? En waardoor die ook verergerd is. En eigenlijk kwamen we een paar gebeurtenissen tegen waardoor of waarna die angst zo heel erg ging opspelen. Want vroeger heb je altijd eigenlijk wel goed kunnen vliegen. Ja. En na die, ja, echt twee ervaringen, dus die met Hongarije en die met Turkije. Ik werd daar geopereerd. Mijn man moest toen terug met zijn twee kinderen en ik moest met het vliegtuig. Wat was er aan de hand? Ik heb toen een buitenbaar moeilijke zwangerschap gehad. Ik had een interne bloeding. Dat moest dus onmiddellijk geopereerd worden. En toen ik terugging, ja, ik dacht, nou prima, hè, met het vliegtuig. Geen probleem, ik werd ook goed verzorgd. Maar tijdens het stijgen werd ik zo bang. En daar kwam zeg maar, de eerste bewijzen van spreken van hyperventilatie en misselijkheid. En vanaf dat moment realiseer je wel van, oei, je bent helemaal niet zo onsterfelijk als dat je denkt. Het gaat mij er vooral om welk beeld van die hele film, zou je kunnen zeggen, de meeste lading bij je oproept, de meeste spanning nu, hè? Dus niet toen, maar nu. Ja, dan is het stijgen dat ik zo hyperventileerde of dacht hyperventileren. Dat is nu het naast, dus je dan Okay. Ja. Nou is het de kunst om daar een stilstaand beeld van te vormen waarop je ook zelf te zien bent. Het is eigenlijk een soort foto van dat beeld wat je nu nog het naarste vindt om naar terug te kijken. Mm-hmm. Kan je dat voor jezelf vormen? Ja. Sta je ook zelf op dat beeld? Of ik er zelf op sta, ja. Goed, ja. En dat vind je nu nog het naarste? Mm-hmm. Wat gebeurt er nu? Wat roept nu vooral bij jou die spanning op? Ja, ik denk toch dat het te maken heeft met verdriet. Verdriet. Van wat daarvoor gebeurd was? Ja, waarschijnlijk wel. Oké. Ja. Maar wat we nu aan het bewerken zijn, is die vliegervaring. Gaan we even terug naar dat naarste beeld, hè? Hoeveel spanning voel je dan op een schaal van 0 tot 10? En 0 is eigenlijk helemaal neutraal. En 10 is echt ontzettend veel spanning. Dan zou ik het een 8 geven. En waar in je lichaam voel je dat het sterkst? Ja, dan begint het toch bij mijn maag, denk ik. Mijn schouders. Oké. Mag je dat naarste beeld voor ogen halen? Zeg daarbij in jezelf tegen jezelf, ik ben machteloos. En wees je bewust van het gevoel in je maag. En volg dan mijn vingers en wacht af wat er bij je opkomt. Volg de vingers maar. Ik heb volg ze het maar. Niet. Volg ze maar. Nee, je hebt het beeld niet. Nee? Nee. Wat merk je nu? Iets minder gespannen. Oké, volg dat maar. Wat komt er nu bij je op?
Niets. Oké. Okay. Gaan we even terug naar dat beginbeeld. Als je nu dat beginbeeld bekijkt, zoals het nu in je hoofd ligt opgeslagen, hoeveel spanning voel je dan terwijl je daar naar kijkt? Op die schaal van 0 tot 10. Ja, dan wordt het weer een stukje minder. Dan zou ik het een 6 geven. Wat komt er bij je op? Ja, iemand die verdrietig was. Concentreer je daar maar op. Wat gebeurt er nou precies? Je hebt een langetermijngeheugen. Dus je zou het kunnen zien als een soort database waarin allerlei herinneringen liggen opgeslagen, waar heel veel kennis zit. En je hebt je werkgeheugen, dat werkt vooral in het hier en nu. En we hebben altijd wel het idee dat we heel veel tegelijk kunnen, maar feitelijk is dat niet helemaal waar. Dus als je een mooie pianosonate wil spelen en tegelijkertijd de tafel van 17 wil opzeggen, is altijd een van die twee taken die daaronder leidt. Nou, eigenlijk wordt bij EMDR daar gebruik van gemaakt. Dus uit die database haal je de nare herinnering naar voren. Hè? Dat vraag je heel duidelijk. Tegelijkertijd ga je zorgen dat iemand zijn concentratie heel ergens anders bij moet houden. Namelijk bij die bewegende vingers die iemand moet volgen. En door dat te moeten volgen, daarom zijn we daar ook alert op, hè, dat iemand het blijft volgen. Daardoor zakt die herinnering weg en wordt die eigenlijk heropgeslagen in een positievere vorm. Ja, dus je haalt de herinnering op en tegelijkertijd verstoor je hem door iemand een andere taak te geven, een andere opdracht te geven. Ja, zo zou je het eigenlijk wel in het kort kunnen zeggen. Ja. Ja. Als we nu teruggaan naar dat beginbeeld, zoals het nu in je hoofd ligt opgeslagen, hoeveel spanning voel je dan terwijl je kijkt naar dat beeld? Ja, het wordt dan wel een stuk minder, ja. Oké, en als je er een cijfer aan zou geven tussen de 0 wat neutraal is en 10 wat ontzettend veel spanning is? Dan zou ik het een 4 geven. Wat komt er nu bij je op? Ja, dat niet ja, het is niet erg. Ja, mooi. Ja. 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 Tijd voor een slokje thee dan. Ja. Stop. Maar ook als je last hebt van je geweten. Ik heb iemand mishandeld, verkracht, verschrikkelijke dingen. Mm-hmm. Ja. Kan EMDR een uitkomst zijn? Ja, maar dat is echt in die zin echt aan de therapeut om daar geen rare dingen mee te doen. Het is natuurlijk niet de bedoeling dat je in die zin alle negatieve dingen maar wappert. Gesteld ook dat ze het nou vandaag zouden vragen, hè, van staat een toestel klaar op Eindhoven Airport? Heb je dan echt het idee van, nou, durf ik nu wel aan zonder al die medicatie en dingen? Automatisch 4 zuurstofmaskers per rij tevoorschijn.